Er moet een imamopleiding komen in ons land. Dat zegt imam en islamleerkracht Bahattin Kojak uit Beringen. Op die manier kunnen onze Limburgse moslimjongeren de islam beter begrijpen. Imams in onze provincie spreken perfect Turks of Arabisch, maar jongeren die hier opgroeiden doen dat vaak niet. Daardoor is het soms moeilijk om de islam in zijn context te plaatsen. Moeten moslims een modernere, meer Europese vorm van de islam belijden? Het is een vraag die steeds luider klinkt na de aanslagen in Parijs. De aanslagen worden in onze provincie door de overgrote meerderheid volledig afgekeurd. Een kleine minderheid toonde wel begrip voor hun daden, omdat ze de islam en de Koran misbruiken. Om dat tegen te gaan is er nood aan een aan de tijd aangepaste islam, klinkt het. Als we echt beginnen met termen zoals Europese islam, dan gaan anderen beginnen over een Aziatische islam, een Amerikaanse islam. Nee, er is maar één islam. Waar ik eerder voor zou opteren is natuurlijk een verduidelijking van de islam wat betreft de Europese normen en waarden hier ook natuurlijk. Niet dat het totaal anders is dan in het oosten, maar we moeten natuurlijk een keer ons huiswerk maken van hoe zit dat nu met de Europese waarden en wat is toepasbaar om te komen tot een islam dat toelaatbaar is, aanvaardbaar is voor alle Europeanen. En daar spelen de imams bij ons ook een grote rol. Volgens Kojak, zelf imam en islamleerkracht, is er bij ons nood aan een opleiding voor imams. Ik opteer al jaren voor een eigen imamopleiding hier in België. Imams zijn nog altijd importimams, die dus van het land van herkomst naar hier komen, spreken perfect Turks. Maar dat is niet het geval bij de vele Turken hier, vooral tweede, derde generatie. En dan mis je natuurlijk een context in de moskee bijvoorbeeld, waar er uiteraard over de islam wordt gepraat. Ondertussen opperen enkele filosofen om levensbeschouwelijke schoolvakken af te schaffen en die te vervangen door een vak waar leerlingen leren over verschillende religies. Op die manier begrijpen jongeren van een ander geloof elkaar beter. Als dat de bedoeling is, om elkaar beter te leren kennen, oké, zou ik zeggen. Maar anderzijds vind ik het gevaarlijk natuurlijk weer om het maar aan één iemand over te laten. Want dan is de vraag natuurlijk, wie gaat dat doen? Ik als islamleraar zou het niet durven om over het christendom te praten, want wie ben ik? Of over het humanisme of over het jodendom. Dan gaan de anderen dat misschien niet aanvaarden. Dus ik denk dat we daar heel voorzichtig mee moeten zijn. Maar ik zeg het nogmaals, dus ik ben er zeker voor dat we elkaar zeker beter leren kennen. Want anders gaan we weer op ons eigen eilandje alleen maar over onszelf vertellen.